Met 25 jaar trainingservaring kan ik je melden dat leiderschapstrainingen en communicatietrainingen totaal geen zin hebben, zolang je zenuwstelsel overgeactiveerd blijft. We herkennen allemaal dit soort emoties. En zolang deze emoties een rol blijven spelen bij je, kun je vaardigheden intrainen doordat je een ons weegt, feedback, assertiviteit, etc. Maar het gaat je in de dagelijkse praktijk niet lukken omdat je overgeactiveerd raakt bij onzekerheid, bij frustratie of boos of zelfs angst. Daar moet eerst aandacht aan besteed worden in een training, hoe je dat kunt doorbreken. En dat ga ik je leren. En ook dit jaar heb ik zelfs een jubileum, 25 jaar, dus je krijgt een leuke korting van me.